Wat leuk dat je kijkt. We gaan weer lekker bewegen vandaag. En dat is hartstikke leuk en goed voor je. De beweegcoach begint met een leuk spel voor kinderen. Doe je mee? Hallo allemaal, mijn naam is Marijn, een van jullie beweegcoaches. En ik ga vandaag 3 onderdeeltjes bootcamp met jullie doen. We zitten natuurlijk allemaal thuis, maar dat is geen reden om stil te zitten. Dus sta allemaal op en doe lekker mee met deze bootcamp. Lekker buiten in het zonnetje. Ik hoop dat jullie allemaal lekker al naar buiten zijn gegaan en lekker de ruimte hebben opgezocht. Want we gaan beginnen met deze bootcamp die we lekker buiten gaan doen. Ik heb zo meteen 3 oefeningetjes voor jullie. En die ga ik nou aan jullie uitleggen. Daarna maken we er een spelletje van. Oefeningetje 1. Dit noemen wij de burpee. Zorg dat je genoeg ruimte hebt. En je start met je handen omhoog. Je springt in de lucht, gaat op je buik liggen en komt in een kikkersprong weer omhoog. Als je dit hebt gedaan, gooi je weer je handen in de lucht, ga je weer op de grond liggen en kom je in de kikkerspring omhoog. Let op, handen in de lucht, ik spring omhoog, op de grond, op mijn buik. In een kikkerspring omhoog, handen in de lucht. Dat was opdracht 1. Bij opdracht 2 gaan we sprinten. Let op. Handen gebruik je altijd tijdens het rennen. Je duimen doe je in je handpalm, die doe je naar binnen. Ook die hou je op deze manier tijdens het rennen. Het verschil tussen een sprintje en een gewoon stukje rennen is dat je tijdens een sprintje alles geeft. Dus zorg ervoor dat je genoeg ruimte hebt. Je hoeft maar korte sprintjes te trekken. Neem een sprintje ook weer terug. Het derde opdrachtje wat we gaan doen, noemen wij jumping jacks. Dit wil zeggen dat je je armen en benen open gaat staan en je springt tegelijk dicht. Je springt gelijk open, je springt gelijk dicht. Open, dicht, open, dicht, open, dicht, open, dicht. Wacht maar totdat je dit lang moet volhouden, dan wordt het echt wel een stukje zwaar. We gaan er wel een spelletje van maken. Zorg ervoor dat je een dobbelsteen hebt. Met deze dobbelsteen ga je rollen. Het aantal ogen wat je rolt is het aantal keer dat jij de opdracht gaat doen. Dus stel, ik kies voor de eerste opdracht. Weten jullie nog welke opdracht dat was? Juist, de burpees. Stel, ik gooi 4. Ga ik 4 keer de burpees hier buiten uitvoeren. Doe dit met elke opdracht een paar keer en ik weet zeker dat je hard hebt gesport. Heel veel succes! Doei! Ook voor ouderen is het belangrijk om in beweging te komen. Iedereen kan op zijn of haar manier meedoen. Zo blijven we allemaal in beweging en gezond. Doe maar mee! De volgende oefening die we doen is het heffen van de knieën. En daarbij is het belangrijk dat u goed achter in de stoel zit met uw rug tegen de leuning en uw rechterknie omhoog heft en weer plaatst op de grond. Dit doet u 10 keer en daarna heeft u even rust en doet u het nog 10 keer. Dit kunt u ook met links doen. De linkerknie heffen, weer plaatsen op de grond. Dit doet u ook 10 keer en daarna heeft u even rust en doet u het nog 10 keer. Een uitbreiding die u kunt doen is dat u uw rechterknie heft en weer los van de grond houdt. Dus heffen en los van de grond. Deze variant is net ietsje zwaarder. Ook deze probeert u 10 keer te doen. Heeft u even rust en doet u nog 10 keer. We doen het ook nog even links voor. Heffen en weer plaatsen. Heffen, los van de grond. Keurig. Hartstikke goed. De laatste uitbreiding die u kunt doen is dat u met uw rechterbeen probeert naar uw linkerhand te komen. Uw rechterbeen naar de linkerhand. Gaat dat goed? Kunt u ook met uw linkerbeen naar de rechterhand.
goed kunt u uw hand natuurlijk steeds ietsjes hoger doen. De laatste variant die we kunnen doen is van rechts naar links en van links naar rechts, om en op. Hartstikke goed. Keurig. Dat was hem. Dit was het voor vandaag. Bedankt voor het kijken en het meedoen. Tot morgen!